Welkom bij Business Dilemma's met Derk de Kimpe. Tijdens deze talkshow van Inetum laten we de grenzen tussen klant, medewerker en technologie vervagen. Met vandaag één belangrijke vraag. Hoe kan je customer experience en omnichannel inzetten om relevant te blijven voor je klanten? Antwoorden krijg je van niemand minder dan Derk de Kimpe. Hij neemt jullie mee en bepaalt welke afslagen we zullen nemen. Derk is managing partner bij Oddball, een creatief marketing agency. Hij gelooft sterk dat het creëren van een juiste customer experience of klantervaring een positieve impact heeft. Heel benieuwd wat hij ons hierover kan vertellen. Welkom. Dilemma's. Ze horen bij het leven. Soms staat het licht op oranje. Ga je dan in volle vaart vooruit of trap je op de rem? Maar is het altijd wel zo zwart-wit? Stap mee binnen in de dilemma-zone, waar Derk de Kimpe deze keer de richting kiest. En welkom Derk, je bent erbij komen zitten. Ik ga jou meteen het eerste dilemma voorschotelen. Inkomsten laten schieten in functie van een betere customer experience of een minder goede customer experience, maar dan wel die inkomsten behouden. Wat zou je kiezen? Zoals je zelf aangeeft, zijn het dilemma's. En dat is inderdaad een zeer zwart-wit stelling. En in België zijn we zeer goed in het sluiten van compromis à la Belge, die grijze zone opzoeken. Maar bij deze specifieke vraag ga ik toch naar puntje A. Het gaan voor die customer experience en die inkomsten mogelijk even uitstellen naar de toekomst toe. Ja. In hoeverre is die customer experience volgens jou nodig om ook relevant te blijven voor je klanten? Maar ik denk dat vandaag de dag de klant heel hard gebrand is op die customer experience. Maar ik zou eigenlijk nog één stapje willen teruggaan. Wat is eigenlijk customer experience? Want daar zijn heel veel verschillende theorieën rond. Maar customer experience is niet alleen maar dat online stuk. Want meestal als je over UX, UI spreekt, dan denken mensen over de online wereld. De website, de webshop. En die moet optimaal gemaakt zijn. Maar customer experience is veel meer dan dat. Dat is eigenlijk echt uw volledige customer journey, uw user journey, die dat je gaat bepalen van A tot Z. En dat is vandaag de dag bij de huidige klant, is dat alles bepalend. Vandaag, als je kijkt naar alles wat wij doen, en dat is een heel boute uitspraak, maar zowel in het sporten als in het op reis gaan, als alles draait rond ervaringen creëren. Wij zijn geen amateursporter meer, wij gaan niet zomaar op reis. En ook in de winkelbeleving moet dat kloppen, heel die cyclus moet kloppen. En dat is customer experience, dat is user experience. En dat kost veel inzet, veel tijd. En dat gaat mogelijk op lange termijn gaat dat zijn vruchten afwerpen. Maar dat gaat mogelijk in een aanvangsfase heel wat inspanningen vragen van een bedrijf om effectief die customer journey en die customer experience op dat niveau te brengen dat wij vandaag als klant verwachten. Ja. Dirk, je zei net, customer experience, het vraagt veel inzet, het vraagt veel tijd, vraagt het ook veel geld? Wel, je hebt in zekere zin het antwoord al gegeven. Het kost tijd en het kost inzet. Dat gaat automatisch gepaard met centjes. Maar er zijn uiteraard een aantal quick wins die dat ieder bedrijf redelijk snel kan implementeren, zonder dat je daar de immense fortuinen op tafel voor moet leggen. Maar als je customer experience van A tot Z doorheen heel die cyclus van je bedrijfsvoering wilt brengen, zoals ik daarnet zei, is dat niet één facet, is dat niet enkel online, niet enkel offline, maar gaat het echt over die volledige flow. Dan is dat naast het financieel is dat ook een mentaliteit dat binnen een bedrijf moet ingeburgerd, ingeprent zijn. Okay. Je spreekt over quick wins. Dan wil ik natuurlijk voorbeelden horen. Wat zijn concrete voorbeelden van zulke quick wins die een bedrijf snel kan toepassen om tot een goede customer experience te komen? Ja, dat is altijd gevaarlijk, want voor ieder bedrijf is dat anders. En het is uiteraard heel gemakkelijk om vanuit deze zetel met straffe uitspraken te goochelen. Maar ik denk dat we vandaag de dag met een fenomeen geconfronteerd worden, de zeer hoge energieprijzen. En dan hoorde je deze week in het nieuws dat effectief de customer service van die energiebedrijven overbelast en overwerkt zijn. En dat je als klant eigenlijk continu wordt doorverbonden of uren in een wachtrij moet zitten. En dat zijn dingen die dat ik vandaag, we slagen er wel in om een pakje binnen de
binnen het uur, binnen de 3 uur voor iemand zijn deur te krijgen, maar dan een gewone customer service organisatie of een callcenter organisatie, excuses, daar slagen we blijkbaar nog niet in om dat efficiënt te laten verlopen. Daarnaast het online gedeelte, ook daar zijn er echt wel heel gemakkelijk toepasbare elementen om uw conversie snel de hoogte in te duwen. Hè. En dat gaat over kleurgebruik, taalgebruik. En dat zijn echte kleine elementjes die het helpen om die customer experience, zowel online als offline, op een acceptabel of zelfs heel goed niveau te krijgen. Ja, kleine zaken die meteen een groot verschil maken. Dus wat is voor jou als kenner een ideale customer experience? Wel, nu voel ik mij uiteraard aangesproken als kenner, dat woord is zeer belangrijk. Een ideale customer experience, het is een samenhang van alle kleine elementen. En ik denk als je als consument jezelf een aankoop doet, offline in een winkel of je doet dat online, dan zijn wij vandaag zeer verwend. Wij kopen iets, we verwachten dat het onmiddellijk geleverd wordt, dat het onmiddellijk voor de deur geleverd wordt. Als het niet goed is, dan sturen we het terug. En het moet allemaal gratis gebeuren, dus ons niveau ligt al heel hoog qua customer experience. Dus het is als bedrijf is het heel moeilijk om die lat altijd maar hoger te leggen. Maar ik denk dat het echt in de kleine elementen zit. En het gaat, zoals ik daarvoor al zei, echt over die samenhang van heel die cyclus van A tot Z, die dat moet kloppen. En als je dan echt over een bedrijf spreekt, en het is natuurlijk heel gemakkelijk of gevaarlijk om met de grootte der aarde te komen aanlopen, maar als je kijkt naar Apple, hè, we kennen allemaal het bedrijf, dan vind ik persoonlijk dat zij daar zeker in de beginjaren heel goed in geslaagd waren om die customer experience op een niveau te zetten dat weinig andere bedrijven zich aan konden meten. En dat vertaalde zich ook in het gegeven van het open doen van dat doosje van die iPhone. En ik weet dat we geen reclame mogen maken, maar het is wel een feit. Hè. Het openen van dat doosje, dat was op zich al bijna een experience. Een ervaring om te zien van oké, wat zit daarin? En dan uiteindelijk pak je dan dat product en schakel je dat aan. En ook dat was een experience. Dus het gaat echt van de aankoop tot het ontpakken, tot het product dat in gebruik genomen wordt en dan die after-sales cyclus die dat helemaal op punt moet staan. De ene klantenrelatie is de andere niet. Mogen we zeggen, afhankelijk van de klantenrelatie heb je een andere customer experience nodig? Hoe zie jij dat? Dat klopt, hè. Inderdaad, je hebt klanten die dat zeer loyaal zijn en dat is vandaag de dag een uitzondering, jammer genoeg. Dankzij de snelheid van het internet is de klant heel wispelturig geworden en je gaat altijd op zoek naar die nieuwe customer experience. Maar je hebt nog altijd de loyale klant en die ga je eigenlijk in die journey, in die experience, ga je die op een andere manier benaderen en ga je andere touchpoints naar voren brengen dan uiteraard die nieuwe klant die dat je probeert binnen te trekken. Die nieuwe klant is het veel meer belangrijk om die eerste conversie, die eerste verkoop te realiseren, terwijl dat het bij die bestaande klant veel meer over het relationele gaat. Hè. Die klant die kent uw product, die kent uw dienstverlening, die weet hoe goed en mogelijk ook de mankementjes die je hebt als organisatie. Maar dan ga je die relatie op veel langere termijn gaan uitbouwen en veel meer diep gaan creëren. En dat kan gaan over een wijndegustatie, dat kan gaan over met die klant naar de cinema gaan. Dat is niet voor ieder bedrijf gegeven, maar dan ga je effectief diep gaan zoeken, terwijl dat bij die nieuwe klant ga je effectief op zoek gaan naar die conversie. Zorg dat die eerste aankoop gebeurd is en om het in een boutade te zeggen, een klant die dat je binnen hebt of die dat een klant is, kan je veel gemakkelijker aan jou binden dan die eerste stap te zetten. Dus die customer journey is inderdaad afhankelijk van de relatie die je al hebt met je klanten. Oké, hoe bouw je de customer experience op? Dat is een heel
complexe, heel goede vraag. Dank u daarvoor. Maar ik denk als ik daar een afdoend antwoord moet op geven, ten eerste ben ik dan als marketeer niet de juiste persoon om van al die facetten toe te lichten. Dan moeten we hier echt met een panel zitten. En bovendien denk ik dat we dan om 10 uur hier vanavond nog zitten om heel dat antwoord te capteren. Net omwille van het feit dat het zoveel facetten heeft. Hè. Als hier iemand, een expert in het logistieke keten zou zitten, die zou zeggen van zie, wij moeten ervoor zorgen op het moment dat dat product binnenkomt. Hè. Je hebt die webshop, om dan terug die webshop te nemen. Een bestelling wordt geplaatst. Die bestelling die komt binnen in dat logistieke proces. Dan gaat die logistieke expert zeggen en op die moment moet dat uit die stokvoorraad gehaald worden. Dat moet correct in de boekhouding terechtkomen. Dan moet dan helemaal die keten doorgaan via het courierbedrijf om dat binnen de 3 uur of binnen de 2 uur aan uw deur te krijgen. Dus dat gaat die logistieke specialist zeggen. Ik als marketeer bekijk dat voornamelijk vanuit die merkbeleving en hoe die merkbeleving ook optimaal tot bij de klant te brengen. En dat gaat zowel over de communicatie, echt de storytelling daar rond, maar ook over de verpakking. Hoe moet die verpakking eruit zien? En dan uiteraard die on- en offline touchpoints die dat je gaat creëren om die klant aan jou te binden en die optimale beleving te creëren. Ja. Kan je er ook in overdrijven? Kan je overdrijven in die customer experience? Nooit. Dat is een kort antwoord, maar heel duidelijk. Dirk, ik ga met jou naar dilemma nummer 2. Jij als consument, wat zou je kiezen? Je geeft je data af voor meer personalisatie of je deelt geen data met organisaties? Het is een dilemma. Ja, absoluut. En als ik dan puur naar mijzelf kijk, en opnieuw marketeer zijnde, dan ga ik ook hier voor antwoord A, zijnde het delen van data. Nu, ik weet dat dat een gevoelig topic is, hè, met effectief heel het GDPR-gebeuren. Maar ik vind het zeer fascinerend om te zien in marketing en die customer experience, waar dat we in het vorige dilemma over hadden, er is heel veel psychologie aan verbonden. Hè. Dat is een heel softe materie, maar op het moment als je daar cijfertjes aan kan linken, dan wordt het pas echt boeiend om die inzichten te zien van hoe ageert die klant nu om zijn behoeften te ledigen. Waarom doet die klant dat? En dat vind ik geweldig fascinerend en dat kan je alleen maar bekomen door een klein stukje van die data vrij te geven. Dus opnieuw, ik persoonlijk, als je niets te verbergen hebt, dan zie ik daar niet zoveel graad in. Uiteraard is dat een heel dunne lijn. Hè. Ik denk niet dat we willen teruggaan. En ik heb het althans nooit meegemaakt naar de periode van de KGB en dergelijke, waar dat men effectief alle elementen van uw dagdagelijks leven onder de loep nam. Dat is voor niemand goed. Maar als wij als klant verwachten dat we heel persoonlijk bediend worden en heel persoonlijke producten en services aangeleverd krijgen, ja, dan moeten we ook als klant de goedkeuring geven aan het feit dat we een klein beetje van onze vrijheid en een klein beetje van onze privileges gaan afstaan. Want anders kan dat niet als marketeer. Anders kan je niet, of als bedrijf, dan kan je niet de juiste producten en de juiste diensten gaan aanbieden. En dan ga je altijd heel ruim inschieten en heel ruim je diensten aanbieden. Mm-hmm. En vandaag de dag zijn wij zo gebrand op dat persoonlijk contact, dat persoonlijke beleving, dat enkel kan door data te hebben. Ja, even terug naar die consument. Kan je als consument ook te veel data vrijgeven? Ja, absoluut. Ik zal hier zeker niet de stelling innemen dat je alle data moet vrijgeven. Maar zoals ik daarvoor al gezegd heb, je gaat wel een gedeelte van die persoonlijke vrijheid of die persoonlijke data moeten vrijgeven om een optimale klantenbeleving te creëren. In het verleden zijn er vaak momenten geweest dat data op een frauduleuze en foutieve manier gebruikt is geweest om echt mensen te manipuleren. Ik denk dat in de politiek daar voldoende voorbeelden van zijn, in onze omringende landen en mogelijk zelfs in België. En dat is het gevaar van data te veel gaan verspreiden en van te veel van uw vrijheid vrij te geven. Hè. Ja. Daarom is er nu ook die hele regeling, de GDPR. Er is ook een cookiebeleid. Hoe kijk jij daarnaar?
dat is voor mij een zeer juridische discussie en ik ken daar het fijne ook niet van, maar ik denk dat dat wel een noodzakelijk iets is. Hè. Dat is een van de voordelen en ik denk dat er veel voordelen zijn aan Europa, maar dat is voor mij een van de voordelen, dat je een waakhond hebt die dat mogelijk vanuit die Ivoren Toren, maar toch een aantal regels gaat opleggen aan die landen en de wildgroei en de cowboy-mentaliteit, als die er al is, toch ergens gaat beteugelen en gaat zeggen van kijk, dat zijn spelregels waar dat iedereen zich moet op toeleggen en iedereen zich moet aanhouden. En ik denk dat dat redelijk essentieel is om net het foutief gebruik van data om dat te vermijden. Mm-hmm. Maar ik wil opnieuw benadrukken, ik ben niet helemaal eens met de vaak straffe uitspraken van we mogen geen enkel data meer vrijgeven. Ik vind nog altijd, als je niets te verbergen hebt, ja, dan moet je een aantal van je vrijheden kunnen vrijgeven. En dat is natuurlijk een grijs vlak, maar vandaar dat we hier in het gesprek over dilemma's zitten. Ja, inderdaad, klopt helemaal. Als ik dan nog een stapje verder ga, hoe kijk je dan naar organisaties die hun data delen met andere organisaties in het kader van hun ecosystemen? Wel, daar ben ik persoonlijk niet zo'n voorstander van. Opnieuw, er zijn grenzen aan het vrijgeven van data. Tenzij dat de klant daar bewust heeft mee ingestemd. Hè. Meestal krijg jij de vraag, een opt-in, en krijg je de vraag van mogen wij uw informatie gebruiken voor die en die en die doeleinden. Ik persoonlijk ga er nooit op intekenen. Maar dat is ook meer vanuit het gegeven dat enerzijds is er die privacy en zijn er bepaalde merken, bepaalde ervaringen waar dat ik mij mee wil associëren en waar dat ik van zeg van ja, ben ik nu echt geïnteresseerd als klant. Maar zijn er andere merken waar dat ik totaal geen voeling mee heb en waar dat ik dan ook eigenlijk ook geen informatie van wens te ontvangen? Dus ik ben daar geen fan van om dat effectief te gaan gebruiken in ecosystemen en dergelijke. Dat is voor mij al een stap te ver. Oké, heel duidelijk. Om af te sluiten, hoe ondersteunen data die customer experience? Het marketinggegeven was vroeger, en vaak nu nog, of die experience was vroeger vaak een buikgevoel, hè, van we denken dat en de soft science. Ik denk dat data voor de marketeer het mogelijk maakt om dat allemaal wat tastbaar te maken. Ik zeg dat ook vaak tegen mijn klanten, als je bij een boekhouder zit, dan gaat nooit niemand debatteren over activa en passiva. Als een boekhouder zegt van dat is uw balans, dan zal iedereen dat accepteren. Als je over customer experience en merkervaring gaat spreken, dan is er heel vaak een debat over subjectiviteit. En die data die helpt gewoonweg om dat wat concreet te maken. En die helpt om effectief die customer experience te optimaliseren en profielen te gaan opbouwen en die customer journey te gaan uitlijnen en te gaan uittekenen en al die touchpoints in kaart te gaan brengen. Nu, jammer genoeg merk je nog heel vaak dat er silo's zijn bij de bedrijven zelf. Hè, en dat men logistiek denkt vanuit zijn logistiek perspectief, wat al logisch is. En HR denkt vanuit zijn HR-perspectief. En marketing, dus iedereen denkt nog altijd vanuit zijn bepaalde silo. Maar op het moment als je die gaat co-creëren en die krachten gaat bundelen, dan magic will happen. Kijk eens aan, dat is een mooie afsluiter van dit tweede dilemma. Maar ik heb er nog één. Ik heb nog een derde dilemma dat ik jou voorschotel. Wat vind je? Enkel digitale winkels of enkel fysieke winkels? Ik denk dat dat de moeilijkste van de drie is. En die hebben we bewaard tot het laatst. Ja. Kijk, misschien dat ik daar mijn joker ga inzetten en voor het grijze antwoord ga gaan. Ik denk dat we vandaag de dag die twee niet meer van elkaar kunnen loskoppelen. Ik ga er heel even een speakbriefje bij halen, want ik heb wat cijfers opgezocht en ik kon ze niet van buiten onthouden. Maar in 2001, de groei van online omzet was 11,7 miljard, dat is een groei van 33%. Dus dat is een enorme groei. We hebben 150 miljoen transacties, of 39% meer dan het jaar voordien. Nu spreek ik over 2001. En dan denk je van oké, we komen in 2002. We spreken allemaal over crisis. Dan zal dat wat vertragen. Maar ook dit, de eerste 2 kwartalen van dit jaar, zitten we nog altijd aan een substantiële groei van ongeveer 30% meer omzet, meer transacties tegenover het jaar voordien. Dus digitaal is daar en digitaal zal er ook altijd blijven. Dat is een incontournable geworden. Het is onderdeel van ons leven en van ons teruggaan naar die customer journey, die customer experience. Het is daar een fundamenteel onderdeel dat daarvan uitmaakt.
Maar om dan terug te gaan naar die grijze zone, vandaag de dag spreken we allemaal over die digital omgeving, de connectie tussen de fysieke leefwereld en de virtuele leefwereld, die online leefwereld. En dat is waar dat de sweet spot zit, om heel veel chique woorden tegelijk te zeggen, waar dat echt wel de klant vandaag naar op zoek gaat. Ja, dus de digital, dat is Inderdaad. is het eigenlijk waar we naartoe moeten volgens jou. Wel, dat is niet alleen ik zeg dat, hè. Dat is ook alle experten die dat vandaag de dag bezig zijn met heel de customer experience omgeving en met retail gebeuren, spreken over die digital omgeving, waarbij dat we echt die kruisbestuiving gaan zoeken tussen die online beleving en die offline beleving. En die zijn onlosmakelijk met elkaar verbonden. En als je kijkt naar je eigen gedrag, ja, als je zelf eens gaat winkelen, hoe vaak stap je niet een winkel binnen en als je een product vast hebt, dat je toch nog eens even snel je smartphone vastpakt en gaat kijken van kan ik het niet elders goedkoper vinden of in een andere kleur vinden. En dat is gewoon de realiteit geworden. Dus we gaan pre-shopping doen, ofwel in de winkel om het dan uiteindelijk thuis aan te kopen, of tegenovergestelde. Hè. We gaan in de winkel voor een beleving gaan, om dan thuis in de luie zetel tussen haakjes overgaan tot de aankoop of de verkoop. Vandaar dat ze allebei nodig blijven. Digitale winkels en fysieke winkels. Digital, om daar nog even op door te gaan. Oké, dat is hoe het nu gebeurt, maar hoe zie jij de toekomst van die digital? Ja, wel, ik denk dat een tendens is die dat we nog maar net is relatief uiteraard in deze snel evoluerende wereld, maar dat is iets wat de laatste jaren nog maar zijn opgang vindt. En zoals vaak in ons Belgelandje zijn wij niet de voorlopers, maar opnieuw de combinatie van dat online gebeuren naar die winkel gaan, die winkel echt als een touchmoment gaan creëren, waar dat een ervaring gecreëerd wordt met omnichannel elementen zijnde, een tablet die dat in de winkel staat of een VR-bril waarbij dat je virtueel in die wereld wordt meegenomen. Dat is echt wel de toekomst en waar dat alles gaat ronddraaien. En die twee die zijn onlosmakelijk met elkaar verbonden. Nu, afhankelijk van het type product ga je uiteraard meer, als je zit op die echte fast-moving consumer goods, dan denk ik dat je meer nog in die online omgeving, dat daar echt wel de tractie nog kan gemaakt worden. Maar als je gaat kijken naar opnieuw dat voorbeeld geven van sport en reizen enzovoort, dan gaan we daar echt op zoek naar een ervaring. En die ervaring die kan je het beste weergeven met dat persoonlijk contact. En dat is nog altijd heel belangrijk. Mm-hmm. En ik denk dat dat ook iets is wat we in heel de coronapandemie wel gemerkt hebben, dat we kunnen heel veel digitaal gaan opvangen, we kunnen heel veel van achter ons scherm doen, maar als sociaal wezen, wat dat mensen nog steeds zijn, hunkeren we ook wel naar dat sociaal contact. En als dat die verkoper of die verkoopster naar u komt en die komt een fantastische uitleg geven over die handtas of over die reis, ja, dan gaat dat onlosmakelijk goesting creëren en veel sneller u aanzetten van goh, we gaan dat toch doen. Terwijl dat die beleving, we kunnen daar ons uiterste best voor doen, maar dat ga je nooit helemaal digitaal tot stand kunnen brengen. Zelfs met alles wat dat reviews en video en dergelijke betreft, dat gaat helpen, maar dat menselijke aspect en effectief het gevoelsmatige, dat product kunnen aanraken, dat is testen, dat is aandoen, de geur, hè. Het zijn alle zintuigen die dat geprikkeld worden. Daar zijn we nog niet en ik vrees dat we er ook nooit gaan zijn online. Oké. Er zijn verschillende soorten producten, er zijn verschillende soorten organisaties. Zou je ook kunnen zeggen, ja, die ene organisatie kan louter digitaal gaan, de andere moet misschien alleen fysiek gaan? Of is het zo simpel niet? Mogelijk doe ik nu uitspraken waar dat ik later word op afgerekend. En dat men zegt van, Dirk, wat heb je daar nu gezegd? Hè? Ik heb ook geen glazen bol. Maar ik denk dat er effectief bepaalde producten zijn die dat veel meer gebaat zijn bij enkel dat online gebeuren. Hè. Er zijn al voorbeelden van sectoren die dat eigenlijk vandaag de dag niet meer bestaan of nog nauwelijks in de fysieke wereld bestaan, terwijl dat andere sectoren enkel flourishen, en wat het correcte Nederlandse woord is, dat ontsnapt me nu, maar bloeien floreren, of tot bloei komen, of floreren inderdaad, door die combinatie te gaan opzoeken tussen dat digitale en dat offline gebeuren. Er zijn een aantal voorbeelden waar dat we
waar dat we merken dat een bedrijf start als webshop en dan toch uiteindelijk in die stenen begint te investeren en die winkels gaat creëren. Dat is net omwille van het feit dat men merkt dat die echte verkoop, die echte transactie, die customer loyalty of klantenloyaliteit in het mooie Nederlands, dat je die enkel gaat verkrijgen door dat menselijk contact. Met andere woorden, dat ze elkaar dan versterken. Ja, correct. Ja. We hadden het over die omnichannel. Wat denk jij van het volgende statement? Dat omnichannel niet bestaat, maar dat de klant het kanaal is. Ten eerste in onze sector worden heel vaak mooie woorden gebruikt. Hè. Wat verstaan we onder omnichannel? Is de klant omnichannel? Ik ben het daar niet helemaal mee eens. Ik denk dat we effectief die omnichannel approach, en we hebben dat al met Otbal al vaak gedaan, bij klanten gaan zoeken van hoe kunnen we die verschillende kanalen die dat voorhanden zijn, en iedere dag komen erbij, maar daar vallen er ook weg in deze snel evoluerende omgeving. Hè. Als we denken aan TikTok, Snapchat, 3 jaar geleden, 4 jaar geleden kende niemand dat kanaal. En vandaag is dat een marketingkanaal naast de vele andere. Dus de combinatie of die mix van die kanalen gaan inzetten is voor mij de ultieme omnichannel approach die dat we gaan trachten te zoeken om die customer journey, die customer experience op dat gewenste niveau te brengen en om de klant op de juiste manier te gaan benaderen. En die klant is daar voor mij dat centerstukje in. Hè. Die klant staat centraal. En daar hebben we dan ook dat mooie woord voor in marketing, hè. Customer centricity. Die klant centraal stellen, die klant kennen en daar rond eigenlijk heel uw organisatie gaan rondbouwen. En dan komen we eigenlijk automatisch terug bij die klantenbeleving of die customer journey gaan opbouwen en creëren. Oké, en zo is onze cirkel ook rond. Dankjewel voor het interessante gesprek. Je blijft nog even bij ons, want straks neem je ons verder mee en duiken we dieper in Derk zijn drijfveren en visie. En wil jij erbij zijn? Wel, neem dan een kijkje op impact.inetum-realdolmen.world en hier maken we de oversteek naar technologie. En dat doe ik samen met Tim Lemmens, Chief Digital Officer van Inetum. Technologie is voortdurend in beweging en zorgt ervoor dat we samen vooruit kunnen gaan. En dat in een positieve digitale flow. Hoe zet je technologie in om relevant te zijn voor klanten? Wel, Tim Lemmens, Chief Digital Officer van Inetum België, komt het je vertellen. Heel hartelijk welkom, Tim. Ja, hoe kan technologie meebouwen aan een goede klantervaring? Ja, voor mij is daarin het platformdenken echt wel cruciaal. Hè. Hoe kan je verschillende systemen aan elkaar linken, alles op elkaar afstemmen en op één plaats verzamelen voor de klant? Zo ga je echt wel die klantenervaring maximaliseren. In een andere talkshow hebben we het al uitvoerig gehad van hoe belangrijk data hierin is. Maar het is natuurlijk ook key die data op een attractieve manier via een digitale experience naar die klant te krijgen. Heel goed, maar met welke initiatieven zijn jullie zelf concreet bezig? Wij investeren zelf ook in een customer experience platform voor onze klanten, waarin we eigenlijk één digitale voordeur voor onze klanten hebben gecreëerd, waarin hij alle consumptie en interactie met Inetum Realdolmens producten en diensten kan bewerkstelligen. Op die manier gaan we via een positieve en consistente interface dat allemaal aan hem aanreiken, zeer gepersonaliseerd weer aan de hand van die data. En op termijn is het natuurlijk onze bedoeling en onze wens om onze externe partners vanuit het ecosysteemdenken hier ook op aan te sluiten. Oké, dankjewel Tim. Graag gedaan. We zijn bijna aan het einde gekomen van onze bestemming en van deze talkshow. Volgens Derk bestaat een goede customer experience uit een samenhang van verschillende elementen, gepersonaliseerd. En daarbij is ook een mentaliteitswijziging nodig, zowel bij de organisatie als bij de consument, die bijvoorbeeld data zou kunnen delen om tot een persoonlijke benadering te komen. En intussen is Derk de Kimpe dieper ingegaan op zijn drijfveren en visie. En dat ontdek je op impact.inetum-realdolmen.world. Tot snel!